Maandagavond gaf NEC een 3-1 voorsprong tegen Jong PSV uit handen. De Nijmegenaren speelden uiteindelijk gelijk tegen het Jong team uit Eindhoven. Na afloop van de wedstrijd was de trainer boos en teleurgesteld. Nou ja, dat we uiteindelijk een aantal persoonlijke fouten maken waardoor je de wedstrijd niet wint. Dus ja, daar ben je wel en boos over en teleurgesteld over. De analyse van de trainer is duidelijk. Ik denk dat het deze keer redelijk duidelijk was waar de fouten lagen. En het waren wat meer persoonlijke fouten waardoor je in de problemen komt. Dus dat was wel vrij herkenbaar. En dan moeten de spelers zich weer focussen op de volgende wedstrijd. Je probeert toch de goede dingen te benoemen. En dat hebben we ook gedaan. En te wijzen op de goals die we tegenkregen, wat waarin fout is gegaan. En dat is soms hard, maar ja, dat hoort er nou eenmaal bij. MVV is vrijdag de tegenstander van NEC. Ja, het is gewoon een goed elftal, nog niet verloren. Een paar specifieke kwaliteiten wel, betreffende een aantal spelers. Dus ja, die staan niet voor niks waar ze nu staan. De opstelling houdt Bogers nog even voor zichzelf. Er zijn nog een paar knelpuntjes. En daar heb ik nu nog even tijd voor om dat op een rijtje te zetten. En dan maken we daar de keuze in. Ik denk dat hij er wel uit is, maar hij heeft het nog niet aan spelers verteld, dus dan deelt hij het ook nog niet met de media. Het is één positie waar vraagtekens bij zijn, zeker vanuit supporters, en dat is de positie van Smits. Die heeft tegen Den Bosch een ketsen gemaakt door een bal in de voet te schuiven van de Den Bosch-speler die vervolgens mooi scoort. En nu tegen Jong PSV weer een bal gelost. Ik ben benieuwd wat de keuze gaat zijn. Het is moeilijk inschatten. De training moet nog plaatsvinden, de laatste training voor de wedstrijd. Misschien wordt daar iets duidelijk. Vrijdagavond om 8 uur in het Goffertstadion in Nijmegen. NEC tegen MVV. Volg ons online via Facebook @AltijdN1. Op onze website volg ons online via Facebook @AltijdN1. Op onze website n1.nl of via Twitter @AltijdN1. Want Nijmegen is altijd N1.